gaan nu het even uitwaaien. En we gaan van de morgen vooral pittige buien. Van de middag is ik nog, maar zo stadig gewoon meer en meer opklaren. Ja, en dan is het even jest en dat deelt ik voor de komende dagen. Maar in het weekend komt de naaisimmer weer om. Joen en vannacht. Opklarings, maar ik een bui of een buike, meer stelt het net voor. De temperaturen binnen aardig leger als de aanroende nachten, 9 12 graden en de wind matig en krachtig uit het westen en het zuidwesten waait. Ja, mooi. Een dag met een bui, een buike, nou dat geldt voor het eerste pad van de dag, maar in de rin van de middag en in de joentijd rein. Soms met een buiig karakter, komen ze op tonger en we zeggen mooi de zinnen. Ik denk het net. Dus een bewolkte dag, een beroende lucht. De temperaturen om en bij de 16 graden heen. Ja, dan mat de jas wel aan. En dan is het koel voor de tijd van het hier. En de wind die komt mooi in het westelijke richting waai en die is matig en krachtig. Fruitje, nou een toontje mooi. Dat is wel een buike, maar ik wat zinnen. Vreed, we hebben tijden flink wie het waar. En op sneeuw misschien nog een buike, maar dan is het in de middag heel droog. En de temperaturen die gaan stadig gewoon weer richting de 18 graden op vreed en sneeuw. En ik zei het al, ik denk in het weekend de weeromkomst van het naaisimmerwaar. Dat zou een sneeuw wezen met hem, maar het zijn 20 graden en droog waar. We met de maan, maar weer even in het waarsje.